Dus ik speel het intro-akkoord. Ja. En dan kom ik in. Ja. Ze trekken en rekken zich hoog in de lucht, door westwind gedreven de volken. Ik heb muziek geschreven op bestaande gedichten van Venlo. Het zijn prachtige poëtische teksten. Die poëzie van Funs, ja, die is gewoon heel bijzonder. Maar dat komt ook omdat hij is natuurlijk weer naar München gegaan. En hij heeft er echt gewoon de hoge kunst aangeraakt. En dat inspireert hij weer om daar Zeker. nieuwe muziek op te maken. En veren ze meug van dit groots avontuur. Het is nog nooit verteld. We kregen nog echt dingen te horen over het leven van Funs die we niet wisten. De stad zingt zijn liedjes, maar wie is Funs van Grensvelo? En dat gaan we vertellen. Venlo, mijn oud, bloemke zoet puin kan weer bloeien